Goedenavond, het Zeeuwse nieuws van vandaag. We praten je er in de komende minuten helemaal over bij. Was het eerst de Randstad waar hippe bakkerijtjes als paddenstoelen uit de grond schoten, is het nu ook in Zeeland te merken. Ik kwam hier rond 9 uur aan en alles was op. Ik denk, dan probeer ik het straks nog maar een keer. Ik wist niet dat het zo'n succes was. In de binnenstad van Goes opende deze week ook zo'n hippe Franse bakker. Een familiebedrijf. Ja, dus mijn vader die komt speciaal uit Frankrijk hier naartoe. Om ons te helpen om dit op te richten. Dus hij heeft een bakkerij in Parijs gehad. Mijn vader en mijn broer die zijn vaak daarachter in de keuken. En ik ben ervoor en wanneer ik tijd heb tussendoor, dan kan ik helpen met de patisserie. Volgens de Nederlandse Brood- en Banketbakkers-ondernemersvereniging neemt het aantal traditionele bakkers met halfjes wit en bruin af. En stijgt het aantal bakkers met de zogenoemde viennoiserie. Croissant, pain au chocolat, pain au raisin, chocolatine. We hebben ook van die palmier of die taartjes met crème d'amandarine en een flan, crème pâtissière, ja. Dus, maar geen brood, ja. Dit is het enige wat er nog is, hè? Ja, helaas. Maar dat zit. We hebben niks meer. Dus we moeten vanavond weer gaan bakken, zeg maar. Maar een lekkere croissant, die heb je bijna nergens. Dus daar had ik nu vanmorgen zin in. Maar ja, het was een beetje laat. De bakker zou om 3:30 de deuren sluiten, maar het is nu bijna 11:10 en ze zijn al uitverkocht. Bij een ongeluk op de parallelweg van de N59 bij Nieuwerkerk is gisteravond een 17-jarige scooterrijder om het leven gekomen. De jongen uit Oosterland kwam in botsing met een tractor. Hulpverleners hebben nog geprobeerd om hem te reanimeren, maar dat mocht niet meer baten. De bestuurder van de tractor is aangehouden. De N59 was urenlang dicht voor onderzoek. De opvolger van de plotseling opgestapte wethouder Adrie van der Maas van Noord-Beverland hoeft helemaal niet per se van het eiland te komen. Dat laat de SGP weten. Volgens zijn partij zou het mooi zijn als de nieuwe wethouder uit Zeeland komt. Maar is het belangrijkste dat het de juiste persoon op de juiste plek is. Ja, vandaag was het niet conform de verwachting. Maar ja, dat hoort bij het leven. Het is hem niet gelukt. Wielrenner Hans Dekker uit Kamperland wilde het werelduurrecord voor 80-plussers breken. En daarvoor moest hij in een uur tijd meer dan 40 kilometer op de wielerbaan hebben gereden. Ik voelde het na 2 of 3 rondjes al dat de benen niet datgene brachten wat ik normaal zou kunnen verwachten. En dan kun je natuurlijk gaan vechten om dat om te keren. Maar ja, ik voelde dat het gewoon niet kwam. Het record blijft dus in handen van de Canadees Derek Steele. In een boomgaard met je tent of caravan tussen de kippen en schapen, maar zonder kinderen. Deze camping in Oostkapelle is alleen voor volwassenen en zo zijn er steeds meer. Er is ook behoefte aan dit soort plekken. En mensen houden van kinderen over het algemeen, maar mensen willen wel heel graag soms even een stuk rust ervaren, van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. En dat is hier mogelijk. Het is wel heel fijn om echt eventjes niet aan te hoeven staan en alleen maar met mijn eigen gedachten, met mijn eigen gevoelens, gewoon met wat er is te zijn. Kijk, wij hebben zelf geen kinderen en wij vinden het gewoon ook prettig, ook omdat mijn vrouw in het onderwijs werkt, om dan even op een camping zonder kinderen te zitten, zodat je daar ook niet door gestoord wordt. Wij hebben verder geen hekel aan kinderen hoor, dat niet. Maar wij vinden het eigenlijk gewoon heel fijn om die rust hier te ervaren. Ja, het is heerlijk. Weet je, daar zijn vakanties voor om op te laden. Werken met leerlingen is best intensief. En op vakantie, weet je, ik trek kinderen ook aan. Dat gaat automatisch. Dus op vakantie wil ik dat niet. Als er toch een gezin voor de poort staat en alle campings vol zijn? Dan hebben we nog wat plekjes die niet direct op de camping staan, maar waar het toch gewoon mogelijk is om even een nachtje te verblijven. En een enkele keer gebeurt dat wel eens. Als je bij de radartoren komt, dan ligt aan de rechterzijde er een grote gele boei van Rijkswaterstaat. Nog één laatste keer geeft organisator Marco van der Meulen uitleg over zijn zeezwemtocht van Breskens naar Katzand. Na 5 jaar was gisteravond de laatste editie. Marco stond er al die tijd niet alleen voor. Het hele gezin hielp mee. Maar de kinderen zijn inmiddels het huis uit.
En het wordt ieder jaar moeilijker om precies op het goede moment iedereen weer bij elkaar te krijgen. En zodoende hebben we gezegd, we gaan niet zo doen dat iemand zijn vakantie moet laten vallen of bla bla bla. Daar hebben we geen zin in, dus dan stoppen we gewoon op het hoogtepunt in dit geval. Het rare ervan is dat wij dus, behalve mijn vader, helemaal niks met zwemmen hebben. Dus dat het de afgelopen 5 jaar voor ons ook een beetje een kennismaking met het zwemmen überhaupt was. En dat was heel leuk. 49! En vaak verliep het allemaal vlekkeloos. Eigenlijk is het super handig om met bekende mensen iets te organiseren. Maar je kan super direct naar elkaar zijn. Zonder ruzie te maken. Nou, dat valt wel eens een verkeerd woord natuurlijk. Ik hoor gelach. Maar het is bij alles wat je doet in wedstrijdsport. Achteraf gezien dan is de napret altijd heel groot en dan kijk je met plezier op terug. Op het moment zelf denk je wel van ik wou dat het misschien af en toe voorbij was. Maar nu zijn we allemaal heel voldaan en gelukkig. En als we straks opgeruimd hebben, gaan we met z'n allen eten en dan is het goed. De laatste editie van de Zwarte Polder Zeezwemtocht werd gewonnen door de Belg Sander van Genechten. Iedereen binnen, gelukkig. Vandaag hadden we te maken met veel bewolking in Zeeland. Slechts af en toe een beetje zon, maar op de meeste plaatsen is het wel droog gebleven. Met relatief lage temperaturen voor de tijd van het jaar. Het is vanmiddag zo'n 20 tot 22 graden en dat bij een matige noordwestenwind. Nou, in de loop van de avond en vannacht kan er plaatselijk een regenbui vallen, maar het gaat ook af en toe opklaren. De minimumtemperatuur komt uit rond de 16 graden. Nou, morgen is er meer zon dan vandaag. Er zijn mooie opklaringen aanwezig. Het is wel nog steeds relatief koel voor de tijd van het jaar. 20 tot lokaal 22 graden en dat bij een matige tot aan zee vrij krachtige noordwestenwind. Nou, dit weertype houden we ook de rest van volgende week vast. Een afwisseling van bewolking en zonneschijn, op de meeste plaatsen droog. Alleen op woensdag dan is er wel een grotere kans op een aantal regenbuien. Nou, die zijn natuurlijk hard nodig voor de natuur, maar daarna lijkt het opnieuw droog te worden en pas later in de volgende week gaan de temperaturen waarschijnlijk weer wat omhoog. En tot zover en ook graag tot straks bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.